Must be the reason why I'm king of my castle. Dit is hier het oude gemaal van de Polder de Delen, gebouwd in 1920. En je had er een beetje wat een mancave van maken? Ja, men kent ze een mancave. Ik ga eerst zijn het witte mausoleum. Maar ja, dat weer dan wat te betiert. Dus. Must be the reason why I'm... Dat is een motor die werd ik eigenlijk een ongeluk mee aan had. Net maar deze, maar dezelfde. Daar werd ik voeten bij brutsen had. En dat had mijn hele leven, nou ja, dat ik nog ontdenken dat ik mijn hele leven bij me draag. Een boel narigheid en operaties en dus dat. Een dikke handicap best. Maar goed, aan de andere kant, misschien ik wel, het mij wel weer wat bracht. Ja. Maar je hoort meesken en dat je een beetje vechten moet. Vroeger dan waren hier het waterwaaipunt. Wij hebben hier een gat maken en we hebben een binnenkelder maken dat die dus geen water meer in stiert. En hier hebben we dus ik en de zus brommers aan de wand. Plus een stuk oer haskedieken en een stuk oer het ontstingen van mijn fabriek. Het bedrijf is sticht in 1926 door mijn heid. En in 1974 heb ik dat overgenomen en toen ben wij dus maar een paar man. En het Sint-Wurgen herinneren 100 man. En wij leveren producten over de hele wereld. En nou ben je langzamerhand wat aan het opbouwen qua bedrijf? Ja, wij binnen het bedrijf aan het overdragen aan de zoon en de schoondochter. En dat is dan wat ik wezen. Wat is het doel van het alles? Het doel? Nou, ik denk in voor mezelf, omdat dat je hier wat creëren. En dat je los bent van je bedrijf, wat je gewoon hebt. En dat je dus nou je eigen wereldje wat maakt. En het is een verrijking, want ik zit hier op een fietsroute en er komen een heleboel mensen langs. En die dan dat joggen en dan krijg je een praatje en dan leer je weer naar je mensen kennen. En dat brengt je wat. Dan sliep je net in.